Deelnames klaar. Stopwatch. Ja, ik doe er jij moeten drinken. Ja, op uw plaatsen. Start! Ja. Nee, dit is jammer. Oh, ja, ik kan niet praten. Oh, daar gaat het. Tafel. Hakken, maar doe ik even een helm op haar jurk. Op uw plaats. Start! Hartelijk verwachting. Dat is wel wat dol, hé. Ik had je niks zeggen, maar dat mag nog maar een goed. Nou, wie ben ik? Daar komt de jurytafel in gevaar, mensen liggen op. Wat een beetje is dat helemaal op. Ja. Ja? Jongen, ik kan hier zitten, joh. Nek aan nek. Je mag een melkje, dan zit ik in de... Helemaal eroverheen. Ja. Hey! Applaus. Af. Soeplessen, je moet alles broeken. Hup, daar komt de eerste one. Ja! Super tiert volgens mij. Wat een gevecht. En bellen. En ik bel je, kom op. Zo. Die Joeken moet nog maar de trein voor blijven, want die gaan gewoon heel leuk. Kom hier doen, ze hebben nog even geleerd. Dit leert. Op uw plaats. Af! Nou. En kom blijven doen en kijk gewoon. Ja, ik even bij je. Goed zo. Kibbe van der Meulen. Ja, de Hoekstraat in Boukje Wils. Nee, dat is ook een. Ja, fotografie. Ja. En ook direct het vijfelijk speeltje. Is er al bij? Oh, we gaan er gewoon aan werken. We gaan hier weer.
Piranha Kwietrekken, hartelijk voor.